Goeie. Goeie. Wat ben je helemaal aan? Shot of? Nee. Oh. Nee, we stonden hier stiekem op te wachten. Oh, oké. Tuurlijk, dat is het. Nee, we zullen even Shen. Sjen, hoe bedoel je? Nou, even bij je checkje, even naar binnen. Oh. Ja, we komen krijgen van een afspraak, dus we werken bij architectenbureau Adema in Dokkum. Oké. En we hier in Jan, bij een boerderij, hier een afspraak. Dus we toch het maar we even een bezinningsziekje, zeg maar. Niet zo'n pittige afspraak? Nee, wie helemaal niet pittig, hè, maar nee, gewoon even, even binnen Shen. We hebben hier laatst net gewoon, dus Ja, het is een mooi wel ding. grappig dat deze jongen hier vlakbij woont, maar nog nooit van heeft gehoord. Nee. Dus ja, ik vind het eigenlijk heel bijzonder dat jij dit zo mooi vindt en er nooit langskomt. Maar Maar wat is hier dan mooi aan dit checkje dan? ja, Sam, waar wou je hier zo graag heen? Ja, Sam. Nou ja, het is een stil plakje. Alleen ik ben hier nou echt voor het eerst. Maar het is hier wel echt een mooi stil plakje, wist je wel? En dat dit hier zit is, nou ja, het is wel een bijzonder ding. Bij het hier laatst op kantoor hebben we het hier gehad. Toen bespraken we het checkje. En wat er echt met dit soort checkjes nou gebeurt, want het is een soort stille plak, zeg maar. En wat de potentie ervan is. En wij zijn beide architectuurstudenten, dus voor u is dit wel ja, interessant. Maar we heel eventjes dan mooie maar in hoor. Jawel. Eventjes mooi te zien. Ja, we hier verder geen plan hier, hè, maar Nee, nou ja, maar ik net. Kan naar binnen toch? ja, nou, dat dacht ik wel. Nou. Ik ben In bang. principe zou je er altijd in moeten kunnen. even. Ja. Oeh, serieus. Ja. Dat kan. Maar dit wordt nog een beetje broek, dat is een soort stilte. Ja, er is dus een beetje te weinig aandacht hier voor, geloof ik. Dat het gewoon iepen is. Ja, Dat verwacht ik net. wist niet hem dat wel? Nee. Nou ja, alle mensen die hier langskomen, die weten het bijna ook niet, denk ik. Dus En wat binnen het grafstin of zo? Of wat is dit? ja, geloof ik wel. Maar is het ook zezen. Dat weet ik Ik net. ben er toch verstand van. Dat jij het wel zei, hè? Dat nemen we geen geschiedenis. Maar ik neem ons van wel. Dat liet het wel zijn. Dus ik wil wat even die ochtendse college kennen, hè? Dat is wel wat Scots Ja, ze hebben wel wat scheef, ja. Nou, tegen dank. Ja, graag gedaan.